artimang, lukumang, sarana safe sa sobu sa kukruf sarana safe sa borikba. En dat was schep op. Ja. Je verstank, de stemtak is schep op, o potinja je mek inyang. En sang man verteer, en verteer, sano man verteer, dat we lukufa, o dwangeng. Maar anyhow, borikba en anya gara no los aan borbor. Helemaal niet. Zo, we dat we share sani, dus dat we carry one sweet ka in udeni kukru, udeni café, i achtertuin, i kadriwi spede. Sarana saip say bariodi. En dat we barodi noord go met zuid, oost go met west, ala des mij na brom tjijarif ma masaranang, we bari odi. De kaka yesi archi de prespartori. Maar bij jere wa mij pichi jasam se juist. Ja. Edisi, jere ja mij pichi baka. Ja, masara. Ja, de baka, maar ja, volgens mij tak des man atrasi odi. Desma ni keri ubo tak kwantorang voor basu karta tori. Ah, we desma dat we beji deng. Tak mek de ori chipase sube takator fa basu karta want wa misi da peri jere kwa turk. Ja. Maar we konatori. Dus da dride woroko. Dat we saka laden dape. Ja, natuurlijk. Ja, aladen o saka dape. Ja. Want seno man ga leko is voor tek de papiera kon. Dat we saka laden gen. Natuurlijk. Dus dat we beji des mafni keri mek de ora tipje zo, mek de ori spam. Natuurlijk. Iya braro. Asade. Natuurlijk volgens mij bijing mi mustak des ma odina trasi de diasporas ma want ja probleem de voor diaspora tori. En natuurlijk unu we tak de odi en we tak over dat ook doen. Diasporatori is monitori. Want die probleem de aan diaspora en unu leksen amang wap de diasporas ma ook nodig toch. Uiteraard na ons ma toch. Sa zijn Europa. Ja. Zo, we arti maluku man. Dat die luku tide wo taku een pistori de mataki not ne kon soso agrontapu. Worone wakaf soso. Je verstaan. En dat bepaalde sanita wore kon bakalok to de kanga nyun doti. En dat ala uruwang sabe da lok te puspur kom. En dat one piece uru tori broko kom. Dus attendi sma. Be datap truck e jompo. E trulala. E mek sani fade wan chakondere di sanga dati ala sot sani. Da wan sma. Puram nerbere kadoro. Ja. Ja. Maar voor zo gona pistor dati, dan wan meku bije shi, fam nerbe jompa tap terug. E meki bari, e rigeri fa, e wan char a wil, e wan stuur. Isabi toch? Ja. Maar dis hogri moro Ronald aan het stuur. Met hij. Verstang atori archi malukuman. Dus do teku ai luku fasma be brajare rigeri. Terwijl dat koru bij de bezige koru karabiasi. Ulukusani. Uno mannen de prijsverhoging. Uno mannen verhoging voor stroom. Uno mannen verhoging voor de prijs. Uno mannen de onderdelen. Herdelen luko een meter van brandstof. Ano kan. Alles moet strijken pakken. We verdienen ching. We verdienen portisma. En daarom heb ik allemaal aan straat. Waar is met de Hoogaard? Waar is met de Hoogaard? Volksgevecht. Nou een volksprotest tegen een wanbeleid voor ik hier in die zee. Dat is een loekboom. We gaan voor nog 5. Laat het vandaag gezegd zijn. Want ik weet dat een van de problemen die landen in ontwikkeling hebben zoals wij, landen die zichzelf moeten ontwikkelen, dat vaak leiders een corrupte lieve leider. Een corrupte lieve leider. Laat me u vandaag zeggen. Wij gaan een kruistocht beginnen tegen corruptie hier in het land. Ik stem weer op Bouta. Ja, mas Gambo. Nou, hier van mijn berigeer te wat terug. En met die baris volks zit daar contra. Adjes no no ata pembanya mas do een pijnbank. Dat mensen zo. Ja. Nou, pijnbank, want je ziet niks, ne happen toch.
Stilstand water. Met tegi en oude traditie. En groen ara. Stilstand water en groen ara. Wel op chipje worden daar in. Met tegi, dat is een probleem. Ja, volgens zo Maar- tijd dat peepot me. Oké. Maar ja, waf godoro. Ja, umusu des mam sabi toch. Dat is. Want sa lili dorp. Isap dape de score de ook toe. Je hebt veel je score. Ja. Dan ga veel oje. Dan ga Lagere grow score dape toch. mooi Sabi zo. toch. En de man be ap dape. De man RR dan ga DR. Nee, RR voor lili dorp. DRB toe. DRB toe, maar RB organisatori. Ja, mok sanga commissaris. Na commissaris. Zo. Dat de man die de best geslaagde, de man kies een cadeau. De mandjes cadeau. Cadeau dan ga de man dat die. Dus is motivatie. Natuurlijk. Figo moro vara. Ja. Dat natori. Dat natori. En dan, je begrijpt dat je alle dem chime dat pe asan be druk. Ja. Is dat weer, de man be breed ook toe. En eigenlijk nog boesan, ja, lili daarop, ja. Ja, koffie John Post, maar dus men bedoelt dat je kan firip ching, dus DC, nou een ching zo, men bedoelt dat bakala de nogosi die Ja, de, dat dat de sani sepsa, dus dat je abisma die op de atina juiste presi, Ja. die wani voor motiveerde ching, Ja. die sabi toch, want commissaris bij dape toe, Ja. en dat is een primeur, Ja. die sabi burgermoeder, Ja, die ja. sabi toch, dus daar hebben de dape toe, en dat de chichis de cadeau, aan de sandat. Ja, en we los maar bij dat pe ook toe. Ook Ja. oude leerlingen voor de Scholen, score dat pe. ouders, De mataka de ching, dat de Ja. ching doet de best. Mooi Is dat zo. weer toch? Want de jongen te, maar if je doet je best, Ja. dan je later kan te heersen. Abra voor de oorlog, toch? Maar wan prins parsan tak dape, wan de man die bij taki, Ja. wan de man voor wan orga, bij tak dape, Ja. dan man dat taki, wie soort obstakel kan tapi passie. Je moet doorbijten, Sasa, im ja. godoro, Ja. want in je studeert je sma, je studeert je sheriff, Natuurlijk. fika fesi, Sasa, ja. voor je ontwikkelaar konderen. Ja, toch, je motiveert. Dem ching toch, zo dem ching van je studeer, want dat bepalen maar leg uit, Ja. van de studeer, om een obstakel bij de, maar uiteindelijk, trouwens, kies titel. Ja. Ja, en dan zei het ook, toch, wat je zei het ook. ZG. ZG. Nee, de man dat nog is Oké. ZG. Na DRS aan de sana. Maar je hebt ZG toch? Mi vergeten even, jong. Zogenaamd. Oh, maar dat no de man, a titel dat no de. Nee, de man dat nog Nee, beetje dat zat. no- dat is geschreven. Zo, maar jere ja, arti manu kuma dus dat we verstaan dat het was een kleine happening, Ja. dansie bij dansie. Ja. De zo jongens maar Ja. bij soorten kunnen en zo dat er een piece ook toe. Ja. Van je kare muziek sani, Ja. je verstaat toch. Dus dat moest er. Natuurlijk. En ook interview heb je ook toe. Ja. Want die kies een cadeau. Ja, one of the best geslaagde. geslaagde, ja. Ja. Zo, we da arti malu kuma da kat ikateki kik. Ja. De brokoi fatu, de Fatu, luku, ja. fatu ripsa. Goedenavond, jonge dame. U bent een van de best geslaagden. Hoe voelt het aan? U bent best geslaagde van de? Johannes Vrolijk School. Oh, goed zo, prima. Dus een echte Lelydorper. Is goed. En wat denk je om verder te doen? Hierna ga ik naar de Waar ga je? Naten. Naten. Oké. Dus je bent bezig een ingenieur te worden of zoiets? Abo, we feliciteren je. Wij van Saranang Saipsa feliciteren je. En we hopen je veel succes toe. Abo. Zo, we arti maluku man, arti vrouwelijke vrouw, dat ik van wij verstaan dat we gewoon een blok, want na, dus no we pot de mooi sani, de boom sani, Ja. de heb sakom. Ino ben je het ook veel happy gwa Marwina. Ja, man, meer, hè. Mongo ng albina toch. Ja, de man go do Maar san de delegatie go dape. Ja. Ja. Isap tak 300 leden registreerde sheriff dape. Ja. Isabi toch. Dus de karkong, dus na voor albina sei da albina nga Pierre kondre isap de tu dorp dat Ja, de seanga seanga sei, sei. ja. Isabi da de man se de sani sent me barwa man dape odi masara Tokyo. We bare odi ala de man en de trekker
Dayabi de trekker fu masara Henk Afiankoi, masara Jemmy, die sabi masara aluma Ronnie aluma is abama. Ja, mis abama. En amate work at a fel. Ja. Je begrijpt, die sabi Dayabi de manji a start zijn dape. Voor begin en zo, Ja. want dan VAP, masara chantaki, Ja. abe ganga partner, dus daarbij liben president partner, maar Dat dan is- zeg of desiref ja. Die Dus wou- de wij gaan naar Ja, verkiezen. ja. Je verstaat dus dan hoe de man zet kern, dat de man zet kern naar Patamaka, Peitondro, Juliana Dorp, Bernard Dorp, Ricano Mofo, alla de pres daarbij, de man zet sani. En masara chanta gewoon prins partori. Ja. Dus ano ding, a hoofdbestuur VAP OT, dat hier na mans mi wani. Nee, de man schreef het zo. De man schreef Ja, dat me begrijp. poti, dat na democratie. Ja. Je verstaat toch? Ja, want je begrijpt de man dit aan dat pe. Sap de man dat De man sabali bifasande, isabi Ja, toch? toch. En in begrijp dat de man gewoon een nesipe NDP, op one zetel no, Dat me nanga begrijp. abop op toe. Toe, ja. En VAP taki, ano sap suma op bar of suma no bari, maar en gof wens dat. Ja, die. Je verstaat toch? Want de kaka die dape, dat ja waman, Ja, toch. isabi toch, Dada, Armando, amata wan biji kaka dape toch? Ja, dat me begrijp. Ja, en dan maar bij emotioneel, want dan maakt gewoon partij daarbij Fedji Omeya. Ja. Dus dat ik eindelijk had je zijn kans voor werken die in partij, want in Ja. partij komt daarbij. Dat is. Zo VAP. Dat is. Je verstaat hoor. Die sabi dus alla de maand en dan maakt dat trekker Ja. naar Ja. Albina. Je verstaat. Ja. Dus alla de san dat die zei je verstaan, heb sa daarbij arti maluku man. Ano gemakkelijk zijn heb sa Nou daarbij. man, want je begrijpt dat je VAP go dan delegatie naar kernen op dat pe toch? Ja, de man De man installeer. installeer kernen dat pe. Ja. Je grauwt ook. Dus, ala de to dat en de man dat die ook roko die VAP. Ja. En de smafo, ik zei dat Albina. Ja. Maar wie na zei, Ja. de man briti vallen. Ja, wantra in die barafu daarbij. Suma ba. Maar ze Pierre. Ja. Amat ze van of de trekker. De man dat Pierre Condre toch? Ja. Ja, toch? Dus de man dat zit sani, je verstand. Ja. En wan pres partori, maar ze chanji a start zijn voor abowege red Suriname. Ja. Nou, eerst nou wij doen dat toch? Ja, hier ze Heersen ala na, zien ala we zien we de. de. Isabi. Dayabi wan man dape, Daniel Prika dape toe. Ook toe. Dus amang Masara Romeo Pierre. Dus ala de man te feti. Dus dat want dat je shit duidelijk. Ja. Dat kan nog zo je nu staan niet in VAP. Nee, je lijkt zo takik batok. Nou, volkszaak. Ja toch? Ala man dat pe toch? Alles maar daarbij. Ja, toch, Dus nee, die niks draai, ervan. dus die draai lukuyeshi serefi. Natuurlijk. En dat na Prins Partori. Ja. Zo, Euroko. We arti man luku man, dat die luku de sani, dat we door aan VAP. Ja, natuurlijk. Is dat gewoon briefie meki. Ja, want ja, dat je begrijpt, want briefie meki en dan maar zijn die Suralco toch? Maar nee, actie min zo tala briefie schrijven. Ja, me go vanuit Suralco naar Amerika toch? Ja. Me go vanuit. Mhm. Dat, en dan kan de Senantongo of Nederlands toch? Nee. Dan moest de Engels toch? Of Koeterwals. No, aan kan. Nee toch. Engels 100%. Engels, want Milesa briefie. Engels, zeker. En dat defushi. Ja. Je verstand toch? Dus dat briefie. De man mismatura basara assis gadin. Ja. Na de meka briefie, de teken na briefie. Ja, no, maar dat schrijf je niet. De man se actie de man sap safe sanga sural kanga alcoa. Dus de man se nuan di suralco nanga alcoa. Maar meneer begrijpt wat zijn, maar dan kan ik je mee. Suralco, althans, de regering onderhandelt naar Suralco. Ja. Dus de regering sa den tori toch Nee, dat in een papier. tak regering. Dat is een tak. Point of correction. Samim taki. Kleermaker. Oké, kleermaker go dape, Ja. onderhandelt toch? Maar dat zei dan niet aan het parlement dan. Maar Dat is je- een probleem dape. Jereja. Mhm. A briefie die sengwe in Engels. Ja. En a briefie suralco die kon, dat is a visa aatje taki. Ja. A briefie ko in Engels. Dus dat visa aatje taka a king. Ja. Am go suku tolk, maar de man heeft de tolk ja. Oké. Am go suku vertaler, de man heeft den toe. Dus dan, maar is dat takasas denigrerend. Dan we broko sakaji zijn. Met hij, jong. Want de famis matura, Majar Gadin, kan make one brief stellen op in Engels. Ja. Sengwe, Ja. dat de toesmaat na assembleelid na Ja. namens haar volk. Ja. Je verstand? Dan een brief ko in Engels, dat uno machare ka gralanti kurtos, omdat dat in Engels. Maar dan mijn vraag me, als zij de visa aatje, no actie de toesmadisi, hoe vertalen briefie? Kan dan even vertrouwen. Of de man als een naam? Kan de man os er na man.
Dat asan het mine begrijp. Dus dan moet je onderzoek nou if mis matura na Amerika. Maar ze gaan die naar Engeland. Ja. Dat zo. Ja, want je vraagt je af kan. Nee, maar want er zijn play waarom. Dat is niet daar. Kan de grote delen in a 26 plus never sta Engels. Dus dat kan ja. Dat kan. Is sabi toch? Maar dat is dus maar bij je de man toch de 26 plus Dat toch? me bedoel, want de man is volksvertegenwoordiger. Dat natuurlijk toch? Dat me bedoel. Is sabi. Dus en de man was op de waarheid. Ja, ja. Dus de man is bribi chubi checker. Is sabi toch? Dat zo met je toe. Ja, de man is bribi chubi checker. Ja. Dus jabi, amande mek sof, amande ser auto, ama kleermaker, Ja. gewoon verfimande toe. Alla. Na de man kon onderhandelen. Zo, daarna vertrouwde niet. Nee, dus de man heeft vertrouwd de man. Dus de begrijpt dat de man met een briefje zijn, we mek sural ko seref tijdje. Sana sani. En de man tak ete wan sani. De man tak ente sural ko anga alko waneji opoyesi. Ja. Dat de man op moro troef. Ja, natuurlijk. Internationale instellingen, like VN, anga de president. Ja, moet wel. Ja? OAS, Mhm. dat de mo gwe dape, want ja multinational. Ja. Ino kan koin mioso, korigeri, Ja, dat ote firi e gwe. Nee, en ook aan. Terwijl als aan nog buiten, dat ote firi, nou dan uitverkopen, dat steekpen hè, wakaja. Met hij jong. Je verstaan, arti malukuma we verstaan pistor sa, Ja. taki uno mamoro na nga short libidisi. Je verstaan? Natuurlijk. Want na monitor heb Sara. Ja, toch. Wel lasi, maar van wakam jere be koso wat zijn if diaspora nga monstani. Ja, want dat me begreep dat hij is op ding de kartatori toch. Voor een man denk baga. De creditcard. Tori. Want belangrijk tori vinden plaats dat hij bepaalde organisatie, bi-organisatie van de mannen is. Wakti mi abanye ja International Card Services. Juist. Ja, sa de man dat. De man legt uit dat de man, maar ook kan gaan naar moro die op de karta dat hij. Oh. Dus dat van dat don precies joh. Nee, jere jami verstaat tori, dus jere heeft sangatori. Dus in begreep taki ABN AMRO. Ja. Taki de man die Tanjana Fernandes, a diaspora. Ja. En de man die heeft dus ons maar. Natuurlijk ja. Want de man bereken ube de dape, Ja. woko ja, woko investeer ja, woko natuurlijk. toesan ja. Want de man is mijn vriend is er naman. De man dat Zijn man. dat na diaspora. Juist. Zo, we dat de man dat nu een probleem. Want tanga oktober, Ja. dat de man taki ABN AMRO tak ik voet na chalmine du saka nga odu de dape. Anos er na want to konder die fire. Dat me begrijp. Isabi, dus eigenlijk abowegen DC, archimalukum man verstand dat je bi internationaal wet de tegen wetwassen. Ja. Wasmachine, wasseretten, voor money, takuru money, blaka money. Ja. Dus en als dat sami verstaan, dat dan dat laser dan. Ja man, if you look at so. Atakuru money, blaka money. Ja toch. Dus de man taki, odi ibedena banye dat die ABN AMRO dat de man taki remio stoot af, minode. Dus je is kans, dus eigenlijk, jullie op money dape, dat in gwe dape, voor teki money. Maar dat ben je op het. Wat je doet. Want if you know a businessman, je doet zaak. Dat ga je doen dat. Maar dat na dat die de no want VSB taki en anu, de anu de vinger. Ja. De draaien in de wiri want de man no sap van de man do. Maar dat je nou, dat mij berekent safe sa. Want dan afvallig voor zijn. Ja. Ook is probleem ook toe. Lege rekken. Ja, lege rekken de en if was aan de nou weet ik dat komoro diri want dan from san of in de plaats. Of sayo chisi, leksa hoefi van de leen betaki, tak dat sano do via China, maar China wil ook geen problemen hebben na internationale banken. Sani. De man want dat toe. Want dat jere ja so want if lek fa hoefi van de leen taki, dat je begrijpt taki, dan asano de Chinese love affair. Dat die. Ala soort black sani. Ja. Wel op black sani onyang. Ja, dat is een probleem man. Dati, tapi black. Met tegi maar dragen. Je verstand dus. If you look at here Tori, dan
na slechte tijden kom, na moeilijk toren kom. Adjesa soap voor Holland. Met Goeie tijden, slechte tijden. Dus een probleem. Voor 2010 was het goede tijden. Ja. Nu naar slechte tijden. Meneer. Je verstand, dus de ondernemers nog de gelukkig gaan aan door die wat de praktisch. Maar wat trafenomeen de, dus a karta door die taki. Want Masrachan betaki, dat de bani pus de sheriff puru, dan dat you know die abi money, dat je want doen. Dus je op creditcard, money dat bedrijf ook kan je tak paya man die maar buitenland. Ja. Dat serf normaal. Nee, toch nog klaar. Dan oktober dakba. Dakba. Jongen. Dus dat normaal moro want tego dape. Dus dat als een abe wissel werken. Ja toch. Want dat you do sen teki, dat je sere moro diri want man die aba creditcard in paya man. Een percentage moro omdat amo jep you. Dus dat mijn begrip. Alla de man die etanja. Is dat zijn naam creditcard want hij gaat aan vakantie. Ja. Dat je kaart aan mee. Ja, dus je nou maar work aan gaan. Dat van mij doen dan. Dus ik ga aan vakantie, dan maar mijn kaart. Dan naar menoti. Na menoti. Dat is een probleem dat Dat is zo'n probleem teki. Zo. Je verstaan. Dat moeilijk door dat jong met tijd jong. Ja, als aan dat ververi, want dat die luku. Fade sandi sepsa, dus money financieel, uno domu serifera. En dat die luku ala de sandi si, dat smabe wars koru. Ja. Smabe wars koru nu. Dat meku luk bong. Nanga alibi disi. Wakti mek mi suka pisanji even. Je verstaan. Arti man luku maar nee. Want torin be frikitief teji wansa. Na wan ouro tori. Zo tori ba. Isaba tori sagu wenke chesi mens geworden. Ja, misa tori. Isaba tori. Asan die. Het pa be gebeuren baka. Jere ja. Isabi ba wan pistelek van betaki ba arti maluku ma. Van betaka sani taki smabe jompa tap terug. Ja. Isab sot tobe de. Die smabe jompa tap terug. Dat voor zijn verkiezing. Jere ja, archi mek mi legi uit nana sasa ba yo. De jong wong verstapis disi. Na tendi door de bank. Bij de assemblee man no be goto. Ja, bisa wat pisen dat. Isabator. Bisa wat pisen. Bij dan fena koranti dati. Ja. Dat permissie saguentje chesi mens geworden. Betaki taki attendat na meneer Bouterse. Ja. Assembleelid Bouterse. Dat pe a missie is beter kan maar laf, ama lafaard. Ja, bisa beter. Isabator. Zo. Wat ama be verdef gade na. Ja. Sa vrouw is be sabafes. Dat kan zo. Want je nou weet asandati. Nou een fobie hè. Je gaat niet. Ja. Misabator dat. Zo. Dus dat die en ataki ama wan regeren dus de heer Bouterse wil aan de macht komen. Voor verdoezela 8 december sani. Ja. En werkelijk. Want de is artikel 148 kom, amnestiewet kom, isabi toch. Dus dan asma ba leti. Ja. Dat is die. Maar de sa no alaite. Da morotore kom. Isabi, amistake te wansani. Amistaki seref wan brand voor waka pichikara gorom. Ja. Ja, isab so want akasa. Fire odo. Dat want dat je bent in de blind. Ja no. De iwan corrigeer. Dus afro beetje des aan afvis. En werkelijk lukus heeft zijn. Ja. Maar apres parwang. Asansia e verwonder mi brada Rut. Dat saguentje chesi mens geworden gesluit aan. Dat die? Ja. Dat meneer begrijp. Want door de bank betaki, door de bank tak jere jam, misap ala de meisjes, de lowek mota oso. Ja. En inderdaad hallo ik mota oso. Isaba lowek mota VAP wa NDP. Ja, dat moet uit de kast. Zo, no je grabatori. Je verstand dus ala de san disi, isabi toch. Ja. Want in en sang prestaki. Prestaka dete me op pitchen. Adjeste wa man naki ai borsu. Isap umas met de naki ai borsu. Dat is pijnlijk toch? Ja, tuurlijk ja. Ik ga flauw. Dat soort san kapsang. Dat die. Je verstand, maar pres naki era. Ja. Want no na pres. Ja. Zet geen pres. Ja. Zet geen pres, naki no. Ja. Dus no atjisa slag en dat talanga. Je ser pakket. Je moet zeer pakket. Na pakketje ser no. Ik gooi naar orga toch. Jij deed na orga. Dus dat die. Dan te de soort san die se sa
archi maluku man. Ja. Dat we gwa wan takutori, wan tori die no boom serefi. Met Je Eddie. verstand. Mhm. Udo, Ja. ishab de torif Udo. Ja. Want illegaal Udo egwe tapa haven die de man die pe chubi checker no workonator dat haven suralko. Ja, ja. Ja, meer het orati. Meer het orati. Hier Ja, meer het orati. Zo, dus dat je verstand dat je legaal en legaal, dus SBB, Ja. douane, LBB, stampo, no dat op de Udo, maar de Udo gwa buitenland rondhoudt. Dat is go. Pedego. China. No sape maar de Udo gwa. Wel, promoda pe. Dat de man kan gewoon schijn bewegen, zogenaamd de man tekman. Terwijl dat beetje gros gwa. Dus isa was wat zijn dat toch. Me kan volk denkt dat me woroko, Ja, ja. terwijl dus dan wat rook hoort denk. Natuurlijk. Afleidingsmanoeuvre. Ja. Dat trouwens gwe, je verstand. Ja. Dus smokkel voor Udo. En dat inheren nooit zomaar bij Abdesa dat die. Maar zo- Nou, ik vast aan heb zijn de drugstory toch. Ja, maar ano doki dat pe. Doki dape ja, fawaka jong ikarwa neng. Doki dat pe tutok. Doki dape SBB. Nee. En ha natuurlijke hulpbronnen. Dat pe toch. ja. Maar ja, isabi doki na altijd promoda pe. Voor een maf des Kalian. Ja man. Amana skalia man toch. Kalian. Ja toch. Ja, Maar man. ama be leggen dat ik hier na hersan voor skalia voor doki. Ja. Dat isabi doki dat ik eerst is amari jeri toch. Ja. Dus kan ene be dat pe. Aan de ketting. Aan de ketting. Ama pota ketting klaar. Ini zo sangop sa. Ama tak hier no lus den baka. Ja. Da ma lus den baka. Dan ama bogo onderzoek aan kweek toch. Ja. Isabi toch. Oh ja, des Kalian op machine de zo je Zo ik kweek e check. Een zuiver de Yes. Mooi zo. Dat hebben we doen. Ja. Dan maar doe dat die. Dat doe zo wees je. Nee, inom tak die verhaal dat ik sa. Yes. Want dan if ik tak man doe dat dama pura kwe. Nee. Een verhaal sa. Dan doe je si zei sa. Amog onderhandelen. Agerling ding de skalian me kip ching. De kom horo. Wat? Met heji. Dus Kalian me kip ching. Ager so. Ja, dus Wat is dat bij de voor? Ja. No me na dem. Ja. No me na tro. de man ipi bijna la liba abi. Met heji. En Ja. morgen aan morgen kom. Dan je shaman. E onderhandel. Dan de skalian man. Suma des Kalian. Want je no. Misschien een foto dat pe. Wan figuur. Misschien een foto. Een foto. Alla de mas don so. Ja. Dan misschien een man dat pe. Waman. Misschien een mas don se minister. Meneer. Kadam adviseur van minister. Akan de adviseur of ama de wansang de pchitok. Wat de Oh, des Kalian me kip De man me ching. kip ching. Kadam man dat abi. De ching. Kalian. De ching. Of kadam man verdedig wan sani. Dus dat die. Isabi toch. Miluka man betak En alvast van Amasdon tussen Abrashom, Ja. ambassadeur, Ja, ja. Nanga Doki. Ja. Dat Nee. is Amasdon. Dus je begrijpt dat die ambassadeur schrijft de, doki de, plus amang die op alle de pchim de skalian. Ja. Ja, de pchim de skalian toch. Want Oh ja, de Scalia make it Ja, change. toch. Dus alles wat fasi kan tak. Dus lek van machine, de spoorloos. Ja. Isabi toch. Ja. Scalian en make it change. Dus dat die. Dus mama Scalian en papa Scalian. Dat die. De chisi pichin Scalian. En met eerlijk jaren, if you look for doki chare schrijfi. Eigenlijk door de bank ben bedankt maar. If you look at situatie zo. Maar ja, if idina orga, no mane yagu en afinga. Isa ba afinga tori. A finga de sor so, Isabi. if you sort up one madri e Isabi. sor keta, maar doef maar sargado de nom. Dat die, dus allemaal taki eigenlijk in bedankt doki. Maar door de bank no make afou dat volgens mij. Nee. Wat Dus, afinga? maar dat heel ook Hey. I verstaan, dan mi abon vermoeden. Zei je denk ik. Dat de man is creëer zo'n situatie, dat if een regering moest komen, dat door Trump prijs groep. Ja. Mi denk zo doen. Na dat na san die de man. mi- Dus mi- de artimalu kuma mi me. denk zo. Waarschijnlijk un tak de sas non fredo no. Nou. Nee. Ja man. Afwijzen apart bedrog. Ja, moeilijk toch dat ja. Moet je afwijzen. Ja man. En ook kan. Nee, kan Je helemaal niet. verstaan. De man kan alla soort schijnbeweging. Aan En de dat kan. de san dati. Ator Ja. dat nog kan. Helemaal niet. Maar ja, maar zeg gambo, want tori sami want tak zeker. Ja. you. Nee, maar voor zo'n wat Oké. ator dat. Mhm. Dat eenmaal we tak Ja. over de monitoring, Ja. smokkel voor Ja. Udo, Scalian, Scalian, oké. Tori. Ja. Dat me want charu ko in herinnering. Pe, want bigi man afkonderen. Ja. Be set a monitor, a moni verkeer. Ja. Dat ucha de sans kopota wan junu. To archa bigi man disi. Zoals u ziet, we hebben toppen bereikt
en dan weer dalen. En wat deze grafiek van de heer Doridi aangeeft is dat de dalen zich voordoen, ja, het wegzakken van de monetaire reserve, het opraken zelfs van de monetaire reserve, gebeurt onder bepaalde regimes. En wanneer die regimes de zaak helemaal tot de grond hebben opgemaakt, dan komt er een ander regime die dat weer moet opbouwen. En als dat een bepaalde hoogte bereikt heeft, dan krijg je weer een wisseling van de wacht en dan gaan we weer neerwaarts, fel neerwaarts, scherp en tot de bodem. En nu zijn we weer op een top beland en we staan voor een verkiezing. En ik hoop dat het deze keer niet zo zal hoeven te gebeuren dat na de verkiezing een bewind komt dat onze reizende reserves gaat laten omslaan in dalende reserves. Want dan gaan wij weer een periode van terugval, van armoede tegemoet. Dat moeten we niet meer hebben. In de eerste plaats moet die monetaire reserve dekking geven aan het geld dat wij in omloop brengen. De bankbiljetten die wij vanaf 2004 uitgeven zijn volledig gedekt door goud en deviezen. De centrale bank is de enige instantie die bankbiljetten mag uitgeven volgens de wet. We zijn een monopolist wat dat betreft. Maar wij hebben die wet zo veranderd nu in 2005 dat de centrale bank alleen die biljetten mag uitgeven als ze dekking heeft. Vroeger stond die eis niet, dus we mochten biljetten uitgeven al hadden we geen dekking. En dat hebben we gezien, het heeft geleid tot al die nullen op die biljetten en hoe meer nullen kwamen, hoe minder het geld waard was. Er was geen dekking voor. Dus de monetaire reserve moet die dekking geven. De monetaire reserve bestaat uit goud en deviezen en onze posities bij het IMF. Dus de eerste en belangrijkste functie is dekking geven aan het geld. En wat is die dekking? Die dekking betekent dat je geld koopkracht heeft. Dat je daarmee kan lopen en gaan naar de winkel en kopen wat je wil. Dat is de dekking van het geld, is de waarde van het geld, is de koopkracht van het geld. Als je dus deze dekking weghaalt, dan heb je de koopkracht van het geld van de mensen, van het publiek weggehaald. En dat is een ervaring die wij al hebben gehad. Vandaar dat alle pensioenen enzovoorts van vroeger waardeloos zijn geworden, als het ware. Ja, Master Gambo. Dat arki, Master Telting. En Adape. As don no lala. Meteji. Ja, Master Gambo, sang ubetakikba. Ja. Isap amade be swai ngagong. Ja. Isabet het Taki tor meki tor taki. En dan, unufa programma die ze na sa. Ja. Omdat u leest bepaalde tori, sa officier van justitie leg uit. Ja. En een officier van justitie, Shanta Mahadeo. Ja. Dat is manati. Ja. Als man legt wat tori uit. En meer taki, unu, je bent nooit te oud om nog wat bij te leren. Waarschijnlijk na dat hij. Ko archef mi kan leren. Jo, leri, omdat hij, atori, de man pura a wapen voor amanati. Ja. Is dat weet toch? De man pura wapen aman. Dat de officier legt uit. A wapen zwaaier. Ja, dat officier legt uit. Maar een van programma deze, na een bepaalde man naar strati, het tak jong vakang dat amang gang wapen en inosrot amang. Zo. Dat vraag, dat na vraag. Man kapiti. Ibak piki. Jere ja. Te yu waka go inu asma jari. Ja. Sang inomag. Nee. Wis na yuyurwa oso di wasma. En wis na yujari serevi. Wis na yujari i jura oso di asma. E fasma tak inomag kon ine kom. Dati. Den ta strati. Dati. Die actra instantie die de bevoegd. Ja. Voor kon een briefie of sang. Natuurlijk. Je hoeft kon tagatori. Dat wang. Ja. Dus if je doet dati. Dat de mijn kar dati. Huisvredebreuk. Ja. Ja. Oké. A tweede wang. If one klacht dien in. Ja. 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 Tegen een persoon die zwaait naar een wapen. Ja. Dat je volgt een video-opname. Ja. Dat je gofossi, dat je motor, dat je gwenju auto, dat je kon naar een wapen. Ja. Dat de elkaar volgens een wet, is voorbedachte raden. Dat wat ik sapsai bogo doe. Dati.
Ja. Zo is je toe. Zo. We jere ja zo. Gong. Ome mano chirtra wana gong. Per ongeluk. Kouta ka wapen fada sutuk. Ago af. Ichirisma. Natuurlijk. Isabi toch? Natuurlijk. In o handen, in o oren boeini anu. Senwe naki nanga ati brong. A trekker go over. Ja. Dus met andere woorden zei je, leg meer uit. Dat eigenlijk Schouten bem sorotama direct. Ja, maar if een klacht dien en Schouten sorotoyu. Direct toch? Ja. Een officier. Je leg uit nou. Mi citeer van Mirwa na citeer. Me citeer mi lezatori. Me citeer. Officier leg uit dat hier no. Dus amanati no richt agong tapatramang. Op basis daarvan, uno kan srotamang, maar we teka gong in beslag. Dus wakti. Dus, dat weet ook, Chago. Dus jere ja. Dus if mi abuan gong, ja. Dan mangawa ma abuan sani, dan hora gong na me shuai, ja. Das koutu kong, ja. Das koutu teka gong. Ja. Dan me gawan traperes bakawan na len gong. Ja. By the way, mi era leger voor lenisma gong. Dat me begrijp ook, dat schreef ook toe. Want ik vraag me af of Amandi Samen begrijp, ama Lena Gong, ama leger Lena ma Gong voor eigen veiligheid. Voor eigen veiligheid? Ja man, de mijn len doet ook. Oh, de mijn len Gong. Dus a leger en len is ma Gong. Ja. En len borgu Gong. Ja, dat zijn Europa. Dus je begrijpt wat er gaan. Asani zie, je hoort me aan blad, leksam begint dat toch? Je bent nooit te oud om wat bij te leren. Ja. Dus kan dit disi, dat volk poesten aan sabi. Ja. Dat te go in die auto, ik teka gong. Ja. I swai, idom recht asani. Idom recht. In swai skreki. In bedreig. In bedreig. Mama, if je bedreig is, man. Ja. Ze van een mofo, in bedreig was, man. Ja. Is het een strafbare. Maar dat officier net aki. Oh. Maar hadden we nog tak dat die. Oh. Maar dit tak in recht. If je recht, dat is rotoi. Dat is rotoi. Ja, anders we teki go in beslag. Dat we zijn niet goed, dat jongen braaf. Jouw brave jongen, die kan goed. Maar die is pamagong. Dat die. Die is anorecht. Nee, anorecht het. Oh, anorecht het. Ik kan spammen 100. Maar go bagaskit oefening. Dus daarom met dat ook. Uno van programma is van meer, maar we charen sani. En uno tak we citeer. Ano utaki. We citeer sasma etaki. Ja. Je verstand archi maluku man, dus je begrijpt dat gaat ordisi. In feite, mi grandma botaki, dat de man libatori blauw. Dat is. Als je solliciteert, deze bepaalde zijn heb zij na konerdisi. Je vredef antamering. Dus kan je dat heb jij waarom? Dus dat is. Maar, ja. Une moedig aan, hoe teki jara. Dat is. Dat hoe zwaaien go, want dan nog een pumpis in Alibiara. Nee, maar kan dat ook toe. Jere no, officier bem leg uit. Dat jere no, ik kan swai, maar op een bepaalde ding. Dat kan toch? Dat kan, op bepaalde ding, abi. If je op een bepaalde ding, ja, vrijbrief, dat kan swai. Carte blanche, dat is swai vrij. Juist, dat kan. We zien wanneer ik een mortier schrijf. Dat is. Maar op een bepaalde ding. Dat is mijn briba officier. Maar no, mijn briba. Mijn briba vroeger. Met hij. Zo. Dus Urafala pistoor dus uit. Dus Adalanti. Natuurlijk. En je hebt correctie-instantie die corrigeren. Ja. Atordi. Zo. We artjeman. Adias akelkom. Akelkom ba. Adoro? Meneer tijd. Adoro? Meneer tijd maar met beetje 1 minuut. Ja. Mim takontori. Is dat taku de verkeersveiligheidsman? Ja. Ja, dat moet begrijpen. Want dat sluit. Ja. Dat 3 aanrijden in 1 day. Met tijd. 3 smadeden. Meneer. Om een smatjes mancheri. Ja man. Wa atoso. Na onverdraagzaamheid in het verkeer. Ja, we tantaki. Mensen zijn onachtzaam, want dan me vraag me eigen af. If je rijdt defense, dus verdedigen. Ja. Je redeneer. Taki asma di dai fesi nanga di dai bakalau. Na juwan versteuren kom moet rijden heb sa. Nee toch? Nee. Hoog uit want je blikschade kan. Dat is. Door onvoorzichtigheid. Dat is. Maar zo grof. No. Moeilijk toch? Dus aan zomaar met te gaan, dus dan me was corona. Meku luku, maar uteku ai luku even meku si desan dipsa. Ja. Fabidi blikschades maar dede. Door onachtzaamheid, onverdraagzaamheid. Hoe luku even. Wow, emang Riza so?
Peter. So, we archi maluku man, dus dat aan af pis disi, dat u tap apis voor verkeer, lek van betaki a jerseys nas mij zween liba. Ja. En dat nokan, no so de arijden is nok apsa. We zijn hier in het verkeer, we beju baka, ete walisi. Dat mio tapu, mio gwe, met taku grantani, dat u teku ten, archi en luku. Dat we godoro, lembo liseer niet. Dat zoneer niet, want wij zitten kijken faya no. Dat vooral niet. Je verstaan, archi maluku man. Trusja niet na grong. Pranuan sani maak je economisch weerbaar. No meka woekerplant kai buba. Je sabi toch? En no meka fre mosu. Drink je brodo. Fiko swatje dus je mek jezelf economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Mek moeite. Ja? No libi zelf die grond tapu. Kweti. En meaning na masara dignity gambo en aan somaria abane dati. Dus dati masara gambo. Maar ja, voor zo tapu, mi mustaka resmabaka. Nogmaals, senang naf unu. Unu na sernamang. En ik mi lukatori en begrijp dat jere no lek sernamang, you no kan trowe doti tap strati. You no kan trowe doti tap strati, want senang naf you. Want allemaal die kon je naar kontre, joh, leg uit, mina sernama, luku dis na sernang, en dan mas je doti. Dat eigenlijk im sheng. Nogmaals, no trowe doti tap strati. En mine na masara rood. Utaki gratani da tedri de orokobrek te wayuru, nikeri we kom. Do denasani. Get up, stand up. Stand up for your right. Get up, stand up. Stand up for your right.